Zeg je eens wat zin je? De vuur is voort. De vuur is voort. Ja, shit, daarachter. Dit materiaal hier aan. Komt al je naai op, dus alle limrestmateriaal, railmateriaal. Zo, je praat je niet. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou, de band die wordt je nog krekt met de handpies. Hallo. Hey, Scotty. Ik zit eens bovenop zaken. Hebbree. Net even nog een keer. Kriebel. Wat zeg je eens, wat zin je? Pipi. Nee, je bent net met zijn poortjes, schat. Zo. Hou eens in de gaten. Zo. Nou, zaken gaat zo naar squallen. Zeg eens even wat eruit aanspringen. Oh, en ik had telefoon. Heid. Oh, even telefoon. Ben je samen met hem? A few moments later. Ja, hoezes en hoezes, wie doen gauw weer dicht. Of past er net dicht in? Zo, gauw dicht. Ik heb de poes net pakken. Zaak, zullen de squallen? Wel even, jongen. Wie gaat zwaaien? Als de jas al even onder. Hoe kunnen dat niet? Nee, zo net, maar het hockey hier mis wel. Doei. Kom, we gaan zwaaien, weer eruit. Nou, en van jou op de planning, zaken gaat dus naar squallen. En Ildo en ik gaan met Beppe Klaasje naar de boot. En nee, net om leuk te varen of te chillen. Nee, om te scrabben. Met al je spul, materiaal. Er komt al je naar je bekleding op de wand en dat soort dingen. Dus we zijn full on work. En ik heb wat waters gehoord en wat lekkers maar voor Ildo. Dus die vernuurt haar echt wel even, denk ik. Oh, net jullie. Ja. Ja. Poes ik zwaaien naar zaken? Moet staan. Even naar zaken zwaaien. Tja, daar is er. Zwaaien. Go, zaken. Nou, hij kan net zo, Poes kan net zo goed zwaaien. Hij zwaait met een stut. Nou, Shaggy. Nou, Shaggy. Nou ja, en zat je hem zeggen, wie hield iets zinnigs geen waar, maar we gaan nou Rijn. Het is net koud trouwens, het is nog steeds wel rond de 20 graden, maar Rijn. Maar op zich vind ik dat wel lekker, want in de boot stoos gleun heat. Wow, tik erop. Oh, de geest gast. Dus ik zal je de laatste dingetjes even oprommen. Even een tasklassiekje en dan gaan we zo naar de boot. Scrabje. Lijkt het er nog heel nauw? Zeg eens even, lijkt het er nog? Hele achterste. Gast helemaal achterom, hè? Ja. Nou, het is goed mooi waar om te poetsen, man. We waren al bang dat het gewoon heat was, maar het is goed een beetje fris, dat is wel beter. Om te poetsen en te scrabben en te doen. Nou, we zullen eens even zetten, jongens. Ah, hier doe ik de crackfoot, zeg ze. Maar je, waar komt er nou weer boven? Een fut, zeggen we. Even zien wat er komt. Krijg ik wel heel vier. Even stil, dan komt er wel. Is je stoel Mildo? Kijk net. De vuur is voort. De vuur is voort. Kijk maar hier. Ja, shit, daarachter. Tja, hier zijn we onder de bragen toch. Dat is een eefvoort. Wat is dat? Zie je maar? Dit wordt er weg. En wij voort. Die kan 4 onder water zwemmen, hé? Allemaal magisch. Dat kan hem net. Nou, en ik denk, ik laat je hem nog even zien, want hier is Van Boeten helemaal skiermaker. Want hier weer als een beest. Dus Van Boeten is zo goed als we kleer. Zie dan. We sneeuwwiet en het touw mooi schinnen en het hout. Dus het begin eerder, jongens, echt weer. Het komt wel weer kleer. Nou, dus van binnen alles scrabje. Al het houtwerk wordt op nee lakt. Alle bekleding wordt op nee die. Er komen nieuwe matrassen in. Dus ja, is nog wel in een klusje. En de wandbedekking gaat er dus al hier aan. En dat zullen we doen. Nog alles er aan scrabje en het zeil er aan. En dan komt ook al je nieuwe spul op. Dus ja, klusje. Wow, de Walding Watergotje en die krutselspul. Dat is hier een mooi hoekje. Nou, wat hebben we al hier in de tas? Zullen we eens even zien? Memory van Frozen. Speeltje, die hier op die stapelen. Oh, en we hebben 10 poppyspul, ik mijn naam heet. Autoka. Schil en pefotjes, hij maakt daar een buikje op. Klaar wel een match. Kleurspul. Een vestje, als het koud haast. En appeltjes. En een sneeuwscooter. Oh ja, en we hebben nog de
pop mij nou. Kist het hier mooi dan? Is het al kapperspul en kleur? Tja, die wat nog wat hier. Die had geen hier. Die had de zeemermin. Zeemermin had die. Doei. Oh, genoeg spul jullie. En drinken. En spekjes. Spekjes. Van wie hebben we dan alles? Nou, oh, je bent ook weer voetjes voor me. Nou, wat vind je van? En was je die jas ik uit het fashion of zei ze gewoon de jas eerst doen? Ik wil jas eerst doen. Ga je de jas eerst doen? Ga, wat zou ze als eerst pakken? Wat op is het ding, hè? Ja. Net al je niet een keer, pak ze aan ze nog eens in. Ja? Zo, aan ze nog eens in, joh. Wat krijg je zo'n pinabuk? Ik wil geen appel. Lekker, hè? Appeltje, Kimmer. Hier zit appeltje. Tja. Nom, nom, nom. Nou, en dan nu is klus. Een hele klus. Dit materiaal hier aan. Komt al je naai op. Dus alle liemrestmateriaal. Railmateriaal. Dus, nou wel een klusje, Beb. Ja, Maar daar ga je aan, ik wat. No. Ja, we zullen even aan het onderklus. Let's go. Huppatee. Zaak, maar dan heb ik nog een hol op in. Laatste screw eruit. Ik denk dat bij mij komt. Zo zie je. Nou, onderkant. Volgende. Hallo, hier. Zo. Als je probeert dan hier. Hallo, mag ik binnenkomen? Nee. Nee? Oh, nou, ik mag net binnenkomen. Hoi, ik wil bij jou op visite. Hoe gaat het je? Mag ik in jouw hoeske komen? Let me eens zien, wat gaan we hier al hier? Oh, mooi man. Alles goed? Was het auto in de garage? Ja, shit. Mami. Mooi man. Nou, ik zie even verder. Hey, hoi. Gaan we weer. En dan trein. Ready. Lawaai, hè? Kijk, is er een station? Is er een station? Ja. Daar op de groentje, dan hier alweer en daar. Wil er maar op de groen even drukken. Ja, zo. Goed zo, meid. Goed zo. Doe je hulp. Ja, hulp hebben? Ja, heel lekker erop. Nee, dag. Goed zo, meid. Goed zo, meid. Zullen we een broodje op hebben? Wat helpt zo goed, man? Super. Ja, zweet op gebed dan, hè? Jongen. Heel veel werk. Wie haal je broodje op, Beb? Ja. Otsa. Hopsa. Zullen we maar eerst een handkindje opvangen? 1, 2. Zo. Alleen haaien op een stijger. Zo. Kom pa, kan ik broodje eten? Hey. Dat is gezellig. Even faunasekken ophalen. Ik heb daar al een rotzooi in aan. Hallo. Kwak, kwak. Ik denk dat die ook al weer. Oh, die zie ik ook niet. Ja, die denken misschien krijg ik wel een beetje brood. Deze zeg wie krijgt. Nee, dit is een eindje. Wat wie krijgt zeggen, toen weer heen weer een vuut. Die kan heel 4 doeken, hè? Onder water. Eindjes kan net zo 4 doeken als een vuut.
Daar wie de vuur bij. Hier doe ik het ook weer onder water. En er weg voor het gegaan. Hey. Ja. Daar wie er weg, hè? Oh, zou alweer? Zie je praatje niet. Wat zei er? Kwak, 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 kwak. Oh, die is zo mooi. Kom achter die oren. Nee, hij valt daar. Oh, je beestje. Hallo. Hey. Eerst roekelit, hè? Eerst nog een roekelit. Hallo. Dus eens wel aaien. Eerst roekelitten en dan aaien. Wat een schatje, hè? Die is leeg. Ze hebben een hondje. Een goedje. Wie kan een broodjes? Oh, ik wat ze. Goed zo, meid. Dit is lekker. Dan dit beetje. En de smaal weer omheen. Een watje. Een heel beetje. En klik. Nou, heel beetje. Klik. Ja. Zullen we nog eentje doen? Ja. Doen we hier voor Heid. Of doen we hier voor Paak en Beppe en hier van Mem en Ilda. Zo. Lekker, lekker. En stop. Goed zo, dapper op. En een broodje, Shelly. Gaan we naar de kast, Ilda? Kom maar. Waar kan ik eten? Op een boord. maar een plakje, meidje. Dat is net zo'n volle plak meer, hè? Nee. Nee. Ze is lekker. Gekkie. Doe me in de tas. Oh, daar. Beetje skotje. De tas een beetje skotje. Ja, dan valt er naar buiten. Wat was het? De croissantjes? Of nou aan? Nou, ik ga in je vinger hoor. Kent ze? Ja. Dan haak ik de tas een beetje, broodjes en een eildauw. Oh. Zo pakken er al wezen? Ik denk het wel. Kom met mij. Beppe, kom eens mij. Wat hiest u van lekkers? Hiest u die in? Sure, Bep. En? Echt nog. Hier wijs. Lekker. Ja, die mij joh. Ik ben Hiest bij Beppe al hierbij. Ik zo, oh, wat een feest. Nou, ik zal eens even alles kleed zetten. Maar ik stond wat tegenvouwen. Een croissantje meer hierbij. Goed beet horen. Zo, een beetje drukken. Dan pak je de puntje eerst. Hij is de eerste puntjes zo. 2 handjes. Hoe smaakt het er? Ja, goed, Kurt? Waar komt er aan? Waar daar? pakken. Jij er, hè? Wat zeg je? Broodje? Broertje. Broodje pakken. Lekker eten. Oh, wat een goeie hulp. Alle. Ze hebben het al met wat, jongens. Pluk ze er maar aan. Het er al hier aan. Pak een beetje eruit, doe het er maar af. Kus toe. Doei doei. Dag pakken. Ik kan zo helpen. Zit een beetje vast, denk ik. Nou, ik zit even schroeven. Maar net zo best. Ja, dat is er ook zeer irritant. Dat is vis te stief. Nou, hij had u even een boormachine gebracht. Ik dat een stuk sneller, Beb. Doe het er meer, hè? Oh. Ja, zeker wel. Go al! Nee, valt daar. Dus dan ik even wat sneller, want we was aan het bloven bezig. Hatseflats. Nou, goeiedag. Hallo. Hoe weet je? Ja? Wat hier is bedijn? Auto staat. Is dit de beste auto? Ja. Wat hebben we hier al in? Een skip. En een... Hoe heet die? Hoe heet die ook alweer? Weet me even niet meer. En nog een skip. Een leguaan. Of ja. En een aap. Ah, en een pinguïn. Wie is met de beest op vakantie? Ja. Sure. Hier zit ik wel, zie je. Oh, heb je zo'n shit door hier. Ik jij dat wel, hè? Joe, baby. Oh, wat gezellig. Stikkelbaardje en een slang. Cool, zeg. Tadaa.
Maar ik heb een popje van die maatje. Die popjes lees ik al wat ik ook hoor, hè? Ja. Shit. Voetjes erop. Dat wordt net zo best. Nee, dat komt wat stil. Shit, die nou. Zo. Dat is helemaal nog versje. Oh, dat is wel opzetten zeker. Deze. Zit is in de winkel. Zo, wat was keerpje? Maar dat lijkt het wel een McDrive, hé. Nou, maar een lekkere milkshake. Hij wil zin in een lekkere milkshake. Tasje, kan hier iets doen. Ik ga direct door de McDrive. Zo, ik kan hier iets bestellen. Oh, oh, de kassa mevrouw valt om. Hey, ik wil wel een mooitje. Oké, dan riep maar naar het volgende ritje. Dan best toe. Hallo, wat wil je bestellen? Patatjes? Jo. Oh, lekker. Nou, riep maar naar het volgende rit. Leuk man. Nou, maar we zijn even scrapje. Tot zo. Net zo hier dan bij. Hoppatee. Ja? Wat zijn het? Oh, wij staan aan snoeken. Ja, dat belooft. Ga ik beloofd is beloofd, hè? Zal ik je even helpen? Ja, maar toch nog een boutje. Kom achter jongen. Even nog een kapje erop. Shit, die met erop. Nou, daarna. Zo. En dan maar eens toesnoeken. Ja, in het apparaat, hè? Zit je maar in het shirt. Hier, hè? Welke kleur is het? Oranje? Dat oren hikje lijkt er op het bedje van in. Maak wel mijn hoekensje. Zuster? Moet ik die van die mij nemen? Op het bed? Wat is hier dan? Kijk wel. Hier aan de kant. Zo, dat is er wel op. Kroep maar op. Maar trek een matrasje op, luister. Ja, maar je hebt wel een mooi matrasje. Kijk, was die direct op, hè? Zo, met wat er een matrasje op lijkt. Ik ga even lekker lezen. Ja? Muziekje dus even. Oh, heerlijk. Nou, opstaan mevrouwtje. Nou, zullen we weer even boren. En schroeven en alles. Die gruften waar ik dwaal. Ja, maar alleen wel in de poeder. Dus toen goeie hulp, man. Jongen, ja. Wat vind ik jij? Wat is dit? Een diamantje. Is het die haar? Hartje diamant. Zo. Alsjeblieft. Plakt die nog? Nee, die plakt net meer. Die doet het net meer. Oh. Dat is wel jammer, hè? Nou, we gaan staken. Want we hadden lekker wel uit. Wat verdikke, maar wat zweet op gebed. We hadden het meeste eraan gekregen, het meeste demonteerd. Dus dan kan de stoffeerder er maar in. En de schilder. Ik zal dit nog even oprijden en dan gaan we aan de hoes. Dan gaan we de zaken daar. Dat was echt al schoolend hier. Hey, wat zei ze dan? Voelt het nou een leuke? Vlog. Abonneer je zetten. Blauw tong omheen. En via het net het chillen te downloaden van die tablet. Of heb je? Om te naaien. Zit vlog. Hey hoi. Hey, maar ik ga nog weer. Oh, zeg maar hey hoi.